als een nieuwe aanlijn. Nee, nou net. Maar der lijn dus 30 ga je niet. Ze let op. Hier? Tja, die ben volwassen. Die is vrij en die zijn ze. Oh, wat raar. Zie je. Goeie, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En Joet hebben we op bezitten. Ja, al in kroepelhen. Weet je wat een kroepelhentje is? Ja, dat is een lieve isbeest. Ja, Maar dan friet. juist. Wat ben je een meidje? En wiatel. En ja. En ik maak je een slaan. Nee, deze is er al van. Oh, het gezondste. Nou, dat kist net opeten. Dat is een skill of zo. Dit is wel heel mooi maken, Jaren. En wat maak je toe zaken? Ik maak je een pezelwater. Een pezelwater. Die bestien echt. Bestiin wel. Ja, echt weer, Jaren. Pezelwater bestiin. Bestien echt. En waarom ben je oranje watels dan? Dat ben ik van knie. Nee, oranje watels, die gaan ze speciaal maken voor Nederland. Omdat we oranje in de vlag hebben, in de wimpel, gaan ze speciaal voor Nederland oranje watels maken. Echt weer. Dat is geen grapje, hè? Ze Nou, laatst toen nog maar jongen, wat weet ik alweer? Ja, toen we in al Die, winnen, blauw, red, Ja. groen. Blauw, red, groen. Ja, echt weer, Echt Jaren. weer. Oh, zo. Geen vlag. Tja, dit is mijn watel. Wauw. Maar dat nog een beetje green op. Wat Jaren krijgt hier. Maar ze was wel wat van het green broeken. Maar dat? Maar ik ben niet zo'n meidje. Maar die groen. Ze is nog wel green. Dit dan? Het is nog een groen. Tja. Is het hetzelfde kleur? Of is die oors? Nee, heel dit beetje donkerder. Oh, dan zit het de donkere zaken. Ik maak een vlag. Een vlag. Ja, ik weet net wat voor vlag, maar een hele gekke vlag. Tante maakt straks steeds welke vlag het is. Ik weet net altijd een vlag is. Ik is hetzelfde tinken. De tinks gewoon along. Ja. Ja. En dan net gewoon steeds... Zo mooi ik het al wil maken. Ik maak het helemaal rond. Echt een heel mooie vlag. Zo. En dan doe ik dit, maar doe Wat ik er heel erg natuurlijk. Ja, een vlag is wel een langhoek, hè? zo. Oh, kneed het biel gewoon. Ja, yes. Oké. Dan doe ik deze. Zo. Dat doe ik eigenlijk wel bij biel. Oké. Dan ga ik nog een kleur doen, Ja. maar welke? P is dan doe ik een heel erg vlag. Een zakenpees, misschien roze. Ja, roze. Zaak zo'n pees of wat. Maar stek van die dingetjes erop als zaken? Van die green. Maar ik ga je grieën. Dus dat zelf maatje? Ja. Oké. Ik stek wel correct als ja, die er mooi van die snijkers in maken, hè? Beetje van die liedjes. Dat is een lange wiatel en ik niet een dikke. Maar dan ben ik wel langer. Peen, nemen ze dat dan. Ja, dat is zo. Het is zo. En dan een beetje minder dik. Mooi zaak, hè? Dus het gaat hartstikke netjes. Dan doe ik zo. Ja. En dat nog dan ook weer jocht. Dat nog dan... Dat van gewoon wit het. Ik met nog een Dan ander. maar even een fotomaatje met Google, misschien dat je het wel vindt. Ja. Ik heb dan net vaak een vlag met roze, maar dit is gewoon de Jarelin vlag. Nee. Oh, Zeg Jarel. Ja, er is wel een vlag met roze. Ja? Ja. Ja, Maak mij green en oranje. dus je. De top 10 raarste vlaggen ter wereld. Een gekke vlag, hè? Oeh, die is wel mooi. Ja, die vind ik echt Tijger. mooi. Maar dat is nog net met roze, hè? We ziek hier met roze. Ja. Hier zit een beetje roze in. Ja, Roze beetje. blomken. Hij wil zien hoe mooi hier het jaren gaat, jongens. Ben ik een beetje jaloers op, let op. Het houdt nooit weer op. Het houdt gewoon nooit weer op. Het houdt gewoon nooit weer op. Het houdt gewoon nooit... Oh nee, grap. Zaak een stuk lang hier hoor. Ja. Ik heb flesjes, en dat is Ja. chill, hè? Je redt dat. Weer redbad, hè? Ja, check. Flesje in. Hier is ook heel lang hier, hè?
Ja. En waar wie redbad? Kun je dat ik vertellen? Sjoerd. Ja, maar in het echt. Wat wie dat? Een koning. Een koning van Friesland, hè? En dit hebben we spelen, hè? En dan heb je meiden in. Waar wist u dan, Jara? Gatla. En waar wist u zaken? Bago. En Bag. Janek. Bago. Bago en Gatla, hè? En Bago. Ja. Ik heb een zwaard. Ja? Ik heb een zwaard. Dat is even shit. Wat je er bovenop zet. Shit, dan koest de hand erin aan, hè? En dan is mijn zwaardje. Het zweet. Hier. Het zwaard. Nou, let me maar zo shit. Wat krijgt er zo? Je zit door de kop. Je zit de draken door de kop. Zo, zit de kop. ST. Hashtag Zaken Thomas. En wat in ze dan hier opslaan, hè? Maar het zweet. Zo. Bam, bam. Redman! Ik had eigenlijk al een doekentje. Och, dat niks zo stoer, toch? Van die had mij direct nog een homo-leven. Van die had mij direct nog een zwaar... Ja, sure. Een zwart van Redbad staan. Dan komt al eens ook... Die worden broek, die worden dan niet naar veert smitten elke keer, hè? Daarom is het wat rustig worden. En met de bandjes naar boeten. En wat gaan we doen? Wat hast je daar in de handen? Ballen. Van waar je dat? Voor de kijken. Van de guide. En vies toen beestje zo leuk, Jara? Ja. Ja, tante ek, hè? En een beestje met wel elke dag wat eten, hè? En wat drinken. Maar wie ek? En een beestje is ek. Ja. Ja, dan leer je hem ook wel van. Dat is te goed te passen. Maar als het een beestje is, maar strak op passen. Hè? Ja, maar ik is net denken van, joh, het Nou, maar die gaat je beestje bij tante. Ja, Ja. wat is net? Nee, joh, maar hier is veel leuker. Hier is veel gruttiger. Ja. Ja. Ja, en dan leer je ervan. Want je kunt net denken van, joh, het hak even in je zin en jou kan maar niks. Dat ken het, hè? Nee. Ik heb een hamster. Ja. Dat is met die hamster gebeurd. Die is er niet meer, hè? Nee. Oh. Ja, maar het zag dat tot mijn beestjes. Tante is ook piknietjes, die ben er niet meer. Die is wel heel oud. Die Ja. is vast niet 2 jaar oud. Ja, volle de hamsters ik net, hè? Hey, tante had ook al in je piekje, die is toch een roofvogel pakt. Ja. Heeft tante ook de trend in eigen, hè? Ja, Ja? dat vindt tante schande. Tante vindt de hensjes zo leuk. Ik vind pizzas Eng? Ja. Ik net, ik vies een skat. Ik vind knietjes katten. Knietje en geitje, ik ben al heel leuke beestjes, hè? Is je vogeltje, biedt vogelhakje daarachter, juster? Ja. Oh, die is mooi. Jetters, stinkt net. Ja. Wisseltje! Beppa, hoentje hoor, ik even maar naar de geiten. Tje. Hallo! Jara. Welke is Jara? Die. Dit is de hele drokke? Tje, hallo, die komt er haar stros in het hok heen. Ja. Dat is Jara. Oh, ik scrok. Hé Dat jongens. is Flappy. Flappy Grutte. Dat is en Black and Tan. Tan. Black and Tan. En Flappy. En dat is dus Jara. Jara die komt haast door het hok heen. Met aan Grutte. En dit is Geertje. Hi Geertje. En waar is Ted? Dit is Ted. En dat bokje, die, als het goed is, want het bokje hebben we er even bij, die gaat aan zijn voet. Ja. Dan zit er in dit bruine geitje, Ja. babygeitjes. Maar hoe heet die nou dan? Ja, bokje. Ik weet het. Het is bokje. Bokje. Het bokje. Nou, en de knietjes zitten nou nog in hun binnenhok. Maar van mij tijd, dan komen die Vlaamse reus en de Duitse reus, die komen bilkoiëren. Dan hopen we dat die jong krijgen. En de Black and Tan, die mag je dan hier in het hele yes ombordje. En dat... Maar ik ben niet. Jazeker. En als de jonkies van de knietjes grut binnen, dan maak je die echt gewoon in de vrije natuur. Smiet die maar in die tonnen, Jara. Niet de geitjes net op. Want het wie nou te koud voor de knieën dan boet. Dan worden ze wierd en dan zie ik. Dus we gaan ze nou even binnen. Maar van mij tijd... kinderen echt zo met merrie. Nee joh, die mij van mij tijd mooi hier echt weer omstruien. Dus hij al je ook gaten maken, hè, de knieën. Tunneltjes. Dat zie Tja, ik niet. al je tunneltjes hadden de knieën van mij tijd van het Maar ik Semmergroen. dat helemaal niet. Ja joh, zees maar. Dan komen ze ergens anders weer uit. Ja dan. Dat is een verrassing, denk ik. En de geitjes tje je wel eens op de auto, hè? Ja. Hey Geertje. Hey Wiefke. Het zou wel mooi zijn dat Geertje echt bandjes in de bukje, hè? Echt Ja. babygeitje. Maar we zijn weer zien dat het in een piekje echt aangelijn had. Want Dat lijkt hier niet. nou,
Ze hadden daar een binnenhok, daar hebben ze de aaien eigenlijk te lezen. En toen dachten we van, oh, ze lezen geen aaien meer, wat schande. Maar nou zeggen we juster in het boetenknienenhok. En een lijn 30A en je niet. Gaan ze een nieuwe aaienlijn? Nee, nou net, maar daar lijn dus 30 aaien in. Nou, die vertrouwden we net meer om... Op de eten. Vertrouwden we net meer om op te eten. Dus die hebben we helaas voor het smieten maken. Maar nu maak ik dus elke dag even dit hokje checken. Ja. Want dan hel ik ze daar gewoon uit. Hè? Maar dat lijkt nou net hier niet. De heer zal wel denken, ik 30 aaien hel is eruit. Een oorkanin die we heel pluizen. Die hier in het bed. Ja, die wil even zwemmen, maar dat koelde net zo goed, hè? Nou, dat kon je wel goed. Oh, ja, maar dat mag maar net. Nee. Nee, vriendjes ben net echt om te zwemmen, hè? Ja, superleuk. Ik krijg een berichtje van de boervrouw. Die had een hoendenkennel en die had puppies gekregen een paar weken lang. En wie mij op puppybezoek is. Dus lekker puppy knuffelen. Om een oren zien krijgen ze wat moes. Dus een soort brakjes achter iets, denk ik. En ze zei van nou, wat leuk vind ik hem wel in Del komen. Natuurlijk vinden we dat leuk. Hey Ellie? Dus ze waren weer zien hoe het met de puppies gaat. One eternity later. Ja, het is Safir. Puppy knuffelen. Zaken, best klaar voor het puppy knuffelen? Yo. Yo. Ja, dan bist du klaar voor het puppy knuffelen? Yo. Yo man, yo. Oh, do, zei ze dat? Doen. Krijg je de hek hier op haar zaak? Ja, doe kwam er wel in het ding, ja. Je zaak had nog een route, hè? Ja. Die had een toeristische route. We kwamen in op puppybezoek. Schenk jij de mem al? Niks sigaretten, wat weer dan, jongen? Het is krok te staan. Wat hoor je? Dat kon je helemaal zeggen. Wat best genoeg. Shit, zet ik haar even daar. Oh, dit is wel heel schattig. Hi. Wat ben je cute. En tel ze eens even zaken, want toen wie wist het? 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hoeveel wie in de eerst? Jongen. Wie is Joren, hè? Met krijgen. Dat is wel schande, hè? Nee, 4. Ja. Fjouwer dogie. Ja, 4 en 5 is 0. 3 Ja. en 5 is 8. Ja. 5 en 5 Dat is is 2 vast en nog 2 bij. Hoeveel hebben we? Ja, tellen we. 8. En dit dan. Johan. Goed zo. Dus fjouwer overleden, Jan. Ja. Schande. Win wat het betekent, toch? 3 dagen minder te gauw. 2 dagen te gauw, ja. Hi. En daar zit eigenlijk die oren. Net Leon, dat ze dan zo groot worden, hè? Hey. Zo groot worden ze dan. Dus ze krijgen een beetje vaster eten. Dat moet ze leren, hè? Ja, dat mag ze leren. Oh, sta je hier, ja? Nou, zullen we eens even zitten? Dat weer. Iemand aannemen, denk Zullen we een beetje zitten? Dan gaan we even zitten. Zeg, dan pakken we een pansje. Aan de kant zitten. Nou, doe maar. Ja, kom maar zo'n shit aan ze eten. Zo, pak een pontje. Een pontje, dat kleedje net. Een pontje. Dus als je met een zoals je met een beetje hoeveel ze binnen krijgen natuurlijk. Ja. Zo. Nou, ook zijn eigen, hè? Want als het dan weer in de pansje doet, dan je iedere... Dan heeft er altijd dezelfde die het meeste krijgt natuurlijk. Ja, ja. En dan verdeelt het mooi. Ja. Dit is mooi. Ze redden al hun best, Jan. Ja, Ja. zeker. Maar dan gaan we een dagtaak om. Hè? Ja, het gaat nog wat makkelijker dan wat andere benen, maar dan dan is echt een dagtaak, hè? Nou ja, de was Nou, je begint er mij door, hè? Dan weer de teefziek en zo, dus... Ja, En een puppenziek. Nou, dan mag toch maar 12. om het 12. Ja, want ik hoorde zelf net maar redden. Nee, helemaal niet. Nee. Nee, nou weer al Die gaat ook maar goed in het eten. En een pup met een sal. Jongen, dat is nog erger dan met die, hé. Ja. Maar toen sleept ze al de hele nacht terug. En dan moesten de boeren die moesten om het 12 uur eruit om te voeden. Ja, om te voeden. En dan haast... Wil je op een bank, hè? En dan Ja. net op bed, hè? Nee, en wisten we kwaad en af, die hem echt te geren. Ja, te jaren. Je let op.
Ja? Daarom stek ik een keer aaien. Oh, dat ben je schat. Ik doe niks. Nee, ja, dat is wel wel. Tje. Als een zak, dan krijg je van die knuffeltjes heen. Ja, je krijgt van die knuffels, hè? Dat is alleen een s'avonds. En mansjes, vrouwtjes, wat gaan alle, ja? Wat zeg Van nou? alles op? Wat heeft er 2 reukers met? 2 reukers en 2 teefjes. Weet je wel wat een reuken is? Nee. Jonkje. Dat is een jongetje. En een teefjes met famkes. Oké, 2 even. Dat is de reuken. Hoe, maar Dat is de teefke. Hassel, mammen. Hij zal nam. Ja, hij van naam. Ja. Dit is Hera. Dat is een Wiefke. En dat is Hunter. Oh, dat is ook een mooie naam. Mansje. En deze, die staat, dat is Hondo. Dat is Hondo. Ja, en dan die tegen nou heen rent, dat is Haley, die beeldje. Die middelste nou steeds maar, dat is Haley. Dat is Haley. En die houden hem Die zelf. horen we zelf. Ja? En dat horenruiken, dat is Hercules. Hercules. Ja, oh ja, hè, dat is Ja, haarnestje. een haarnestje. Elk nestje dat had vaak een letterjaren. En dan kun je een beetje weten uit welk nest ze komen. Ja. Deze keer weer te haar. Dat al je dan mijn haar betaald. Ja. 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 Vandaar dat ik Hunter, hè. Ja, ik zei dat, die maat hem niet. Dat is Ja, mooi, man. aan het laar, hè. Ik vind dit, dat is niet. Nou, en jongens, maatje met zijn zin, dan krijg ik echt nog wat. Zaken, ik met mijn zin. Kreeg ik. Of jaren. Sure. Waar je dat? Heel dauw. Ildau. Helemaal tekenen heet. Mooi, hè. Dankjewel. Heel blij op mij. Je krijgt een mooi plakje, ja? Ja, morgen Doen we met mooi in het bubbeltje plastic, want ik ken mezelf. Heel dat leuk. kent, dat is echt bijzonder. Dat is knap. Ja, vind ik Dus, wel, ja. daar in de kast, daar zitten ze in Bernard. Dat is misschien. Ja, Danny, hè. Danny, die ruikt. Oh, die had sek makker? Ja, dat maakt het, ja. Och, ja. Mooi. Maar ik nog mijn boetjes jaren bij de gruttehonden, hè? Ja. En er is nog een gruttere pup. Ja, Ja, die is 20 weken. die is 20 weken. Dan is het verschil mooi zien, hè? Het verschil moet Zo zijn, een beetje schilderij te zien, Ja, hè? mooi een beetje. Ja, mooi, hè? Ja, dit hè. Nou, dus je weet vee is. Oh, dit is van Geertje. Dit is van Geert. En hoe heet die? Hoop. Hoop. Ja. Ja, Ja, kijk, zo zit- die is 20 weken jaren. 20 weken. Ja. Ja. Tja, die ben volwassen. Die is vrij. En die is Dit is hij. Al de Niet raar. zien. En die is 10 haast. Ja. Hoe oud was ik gemiddeld, Jan? De tol. Tol. Ja, al tol. Ja. Ja, als ze goed zo'n en ver ben. Gemiddeld Ja. Maar dan ben we alles gewoon, hè. Die willen 14 niet. Maar ja, dan ben ik gewoon die willen wat waar. Ja. Ja, dat weet Het je is toch een nooit. heel leven ding, hè. Ja. Er kan van alles gebeuren. Wel door. Hoi, tja, je wil even. Dit gewoon zien gewoon. Hi, leraar. Graag op zien Hoe is het voor even kroep, maar hè? dat kennen we net. Nou, Al de raast. Tja, die is haast lekker grut als Jan. Ik denk misschien haast nog wel grut. Ja, als je bij de hekken staan, dan zetten ze... Hey, nou. Ja? Hi. Dit is dan weer door, ik maar het is wel aai, kom maar. Het is wel aai. Dit is heel leuk. Bij de hekken dan... Ik ken het niet. Zo, hier is het wel. Je vindt het helemaal lekker. Oh, wat een hollek. Ja. De holle is echt haast lekker grut als die van Bom en Jan. Rustig. Volg ook op. Maar wat is dit nou dan, Jan? Oorleer. Al de raast. Oh, goeie. Dus die dan ook Is grut. het nog net, hè? Wat een beest, ja. Ja. Dit lijkt wel meer een beer, vind ik. Ja, net een hoe maar een beer. Shetland pony. Shetland pony, ja. Wat hebben we hier nog meer? 400 jonge visjes. Oeh, Lietse kooikarpers. oh, die minis. Dit zijn babytjes. Hey. Paken zaken had in de 4 van die hele grote visken. En dit zijn dan de lietskers. Oh, wat schattig. Ik denk het moet 200 zijn hierin. Alder. Er zit 2 in die hoor ik. Ja, Ja, dat weten we nou al, ja. Ja. ben die ook oors van kleur dan al? Ja, en dat ben ik gewoon van die andere gerusten die gaat. Ja. Ja. Ik heb wel met de 4 verschillen. Hey. Zullen we nog met de 4 verschillen? Ja. Shit, is juist een heel beetje onder. Het is ook wat koud Ja, waar. Ja, dat heb ik Dan ben je vaak wat jipper in het water. Komt de bal, hè? Ga die maar beter. Oh, shit, wat er gebeurt. Jesse, ja. Ja. Onder de bal alles zitten hier. Zwart. Ja, een donkere. Ja. Nog een keer. Maar dan denk ik nog iets beters.
Zie, dan kan ik gewoon die en dan hoeft dat tante 2 seconden. En dan wacht ik die 2 seconden en dan begin. Heel goed, perfect. Dus dan kan tante gewoon nog... Oké, druk nou begin met opname. Kent hij de hash? Ja, ik kom. Maar als ik nog iets langer wachtje, want toen die is te beteerd, dan komt het op het filmpje. Oh. Ja? Komt-ie. Nee, weet je dat helemaal mooi, man? Want ik schijt wordt je allemaal. Nog iets later was Nou, het. ja. Dank je. Oh, wacht, ik pak één diepje. Op de kikker werd het 10 seconden, want dan hebben we het mee de 10. Oké. Jongens, je zit al op 10 seconden. Wie Wacht, stuurt nou wacht, gewoon wacht. naar beneden? Nee. Ja, wacht eens even. Wacht eens even. Ja, toch. Wat verkeerd! Ja! Jullie wil dat shit? Let op! Jawel. Nee, maar ik kom even nog. Dat wil je maar tegelijk. Heel tegelijk. Zit er... Oh! Wat? Zie, wil ik hem zien? Ja. Die is cool.